Ja, dames en heren, welkom bij deze toch wel hele bijzondere uitzending van Venray in Bedrijf. Want deze uitzending staat geheel in het teken van de gezondste regio 2025. En de gezondste regio, dat is een initiatief dat in Horst gestart is. In 2012 hadden we hier in de regio de Floriade. En toen was er ontzettend veel reuring in het hele gebied. Maar na 2012 is dat allemaal een beetje wat stiller geworden. En veel te stil wat betreft deze mannen. Dus een aantal initiatiefnemers, een aantal ondernemers in Horst, die hebben gezegd: wij zetten een nieuwe stip op de horizon. En een nieuwe stip, dat is de gezondste regio 2025 geworden. En wat dat precies inhoudt, nou, daar komen ze dus nu wat uitgebreider over vertellen. En wie zijn dat? Dat zijn Tom Roefs, Jan Jenniskes en Bart Everaerts. Applaus, dames en heren. Ik hoop dat ik het zo redelijk goed heb ingeleid. Maar daar komen we vanzelf achter. Jan, ik begin even met jou. Want jij bent de gezondheidsmaker in dit verhaal. Ja, de gezondheidsmaker die niet in een witte jas rondloopt, maar eigenlijk probeert allerlei gezondheidsinitiatieven die hier in Horst zijn begonnen, maar die vooral ook in de regio Noord-Limburg er al zijn, met elkaar te verbinden, nieuwe initiatieven te ontplooien en eigenlijk met z'n allen ervoor te zorgen dat we samen naar die stip op weg gaan. Het is geen wedstrijd, maar het is een weg, een idee waar wij denken dat de hele regio Noord-Limburg straks een stukje gezonder kan worden. En wat betekent gezondste regio 2025 dan voor jou persoonlijk? Voor mij betekent die dat ik als gezondheidsmaker, maar ook als inwoner van de regio Noord-Limburg ook mijn steentje bijdraag aan een gezonde en mooie omgeving om in te wonen, te leven en te werken. Ja. En de gemiddelde Noord-Limburger weet in mijn ogen ook nog veel te weinig hoe goed we het hier hebben met z'n allen en wat hier allemaal te zien en te beleven is. Oké. Dan ga ik even naar Tom. Tom Roefs. Want Tom, wat is jouw rol in dit verhaal? Ik ben een van de initiatiefnemers, van die mensen die jij nou omschreef als dat groepje wat na 2012 dacht, het wordt nu een beetje stil. Ja. Dus we moeten hier aan de bak. En uiteindelijk heeft dat geresulteerd in de ambitie om de gezondste regio 2025 te worden. En ik ben voorzitter van het bestuur. Dankjewel. En dan hebben we nog Bart Everaerts. Bart hier in het Venrayse, denk ik voor veel mensen een bekend gezicht. Eigenaar van Martin Kuipers. Hoe kijk jij aan tegen gezondheid en welke rol kan de gezondste regio 2025, want zo wordt het genoemd, daarin spelen dan? Ja, hoe kijk ik aan tegen gezondheid? Eigenlijk vanuit het bedrijf waar wij in werkzaam zijn we al vanaf 2010 eigenlijk voornamelijk bezig om die mens in die omgeving centraal te stellen. En daar hoort vitaliteit, gezondheid, plezier bij. Ja. En ik denk, ik zou graag die verbindende factor ook mede willen zijn eigenlijk voor de gezondste regio. Om hier meer ondernemers en mensen bijvoorbeeld eigenlijk ook van de gemeente of overheden eigenlijk willen stimuleren. Ja. En met hier bedoel je dan Venray? Met hier bedoel ik Venray. Ja. Ik woon zelf in Meetrik, dus ik heb de roots zowel eigenlijk in Horst als eigenlijk bedrijven in Venray. Dus ik wil graag die verbindende factor zijn. En ik denk dat we nog veel kunnen betekenen hier. Ja. Nou, het woord gezondheid is al heel wat keren genoemd. Maar bij de gezondste regio moeten we volgens mij niet alleen denken aan de lichamelijke gezondheid, toch? Hoe moeten we het woord gezondheid oppakken, opvatten? Gezondheid heeft voor heel veel mensen heel veel verschillende invullingen. Fysiek gezond, daar denken we vaak het eerst aan. En we denken ook aan gezonde leefstijl, maar we denken ook aan gezonde voeding. Ja. Maar gezondheid is ook mee kunnen doen in de maatschappij. Niet eenzaam zijn, werk hebben, plezier kunnen hebben in de regio. En eigenlijk is het uitgangspunt van, en de taal die we samen daarin gebruiken, het gedachtegoed van positieve gezondheid, waarin je eigenlijk zegt, gezondheid is iets waar je iedere dag aan werkt. Het is niet een situatie van ziekte, maar een situatie van gezond zijn en daar moet je mee bezig zijn. Dus de gezondste regio heeft dat in een aantal thema's uitgewerkt. Maar een belangrijk ding is, je hebt ook een eigen verantwoordelijkheid in de gezondheid. En die proberen wij ook te stimuleren. Ja. Je zei net een aantal thema's. Nou, een van die thema's waar jullie je dan op richten, dat zijn onder andere gezonde bedrijven en organisaties. Ja. Wat verstaan jullie daaronder dan? Nou, het is heel belangrijk dat de gezondste regio moet vooral ook een podium zijn voor alle mooie dingen die er al gebeuren. Hè. Wij willen niet alleen maar zeggen alles moet beter of moet gezonder.
Maar vooral, deze regio is echt een fantastische regio. Er gebeuren hier schitterende dingen. We hebben een gezond en sterk verenigingsleven. We hebben fantastische bedrijven. Maar net wat Jan zegt, vaak weten we zelf niet hoe mooi en hoe goed het hier is. Nou, als we dat gaan uitdragen alleen al, dat is al de eerste grote stappen die we met z'n allen kunnen maken. We doen dat te weinig. En als we dan ook nog al die initiatieven met elkaar gaan verbinden, onze jeugd uitleggen hoe leuk die bedrijven hier zijn, dat je niet per se weg hoeft voor een toffe baan. Dat we hier gewoon goede scholen hebben, goed onderwijs, hoe waardevol dat is. Het feit dat je zoon of je dochter nog alleen met het fietsje, met de voetbaltas achterop naar de voetbalclub kan, dat is een groot goed. Ja. Die veiligheid is lang niet overal. Hier is dat wel. En dat moeten we vooral uitdragen. Ja. En jullie zijn in Horst daar al een paar jaar mee bezig. Wat heeft dat dus op dit gebied bij die bedrijven en organisaties al concreet opgeleverd? Zijn er al voorbeelden van? Ja, er zijn eigenlijk legio voorbeelden. Ja. Maar net wat ik net zeg, het bestaande initiatief al een podium geven. Maar ook met name het feit dat we nu een organisatie hebben staan, dat steeds meer mensen toch echt nieuwsgierig worden van hey, die gezondste regio en waar wil je nou naartoe? En, maar ook wel sceptisch, hè? Gezondste regio van Europa, hè? Mensen van Europa, 2025, dat is ook nog heel snel. Ja. En dat is nogal wat. En wanneer ben je dat dan? Maar het gaat niet zozeer om of je het uiteindelijk wordt, en we willen ook niet per se gemeten worden ten opzichte van andere regio's. Als je er zelf in gelooft, als je alle goede dingen die er gebeuren, als je die ziet, maar ook benoemt, uitdraagt, ja, dan wordt het vanzelf waar. Ja. En of het nou sportevenementen zijn, maar ook die gezonde en goede verenigingen. Het verenigingsleven, hoe dat hier is, dat is, Jan, jij weet het ook. Ja, ik denk dat die verenigingen zoals we die hier hebben, hoe die bezig zijn, Jokers, ook zo'n club waar we zeggen, nou fantastisch, Pielhaas moet ik hier natuurlijk noemen. Ja, dat zou ik hier zeker doen. Ja. Dus ik verbeter mijzelf ook wel weer heel snel. Nee, maar dat vergeven wij de dreumel echt is geen enkel probleem. Ja. Dat is wel zo belangrijk. Dat we, en als we dat gaan verbinden, dan wordt het alleen maar groter en sterker. Ja. Ja, kun je als gezondste regio het verschil maken. En verschil kun je maken door de kansen die er zijn en de mogelijkheden die we hebben naar buiten te brengen. Pak nu het project waarin we nu in de komende periode samen met alle scholen voor het voortgezet onderwijs in de regio bezig zijn voor een gezonde leefstijl voor jongens en meisjes van 12 tot en met 18 jaar. We kennen in deze regio het gegeven dat we wat minder met drugs te maken hebben, maar dat alcohol, daar hebben wij toch iets mee. En heb je het nu over de scholen in Horst of ook nee, dan hebben we over alle scholen in de regio Noord-Limburg, van Gennep tot aan Bezel-Reuver. Ja. Daar lopen we nu het project Gezonde Leefstijl op weg naar een gezonde leefstijl. En dat betekent eigenlijk dat die gezondste regio zich langzaam gaat ontwikkelen. En dan komt de rol van ons eigenlijk ook goed naar voren. Wij verbinden partijen, wij nemen initiatieven, wij brengen partijen bij elkaar. Dus jullie nemen niet de regie over, maar jullie brengen mensen bij elkaar. Dat is... En onze rol moet ook blijven om die rol goed te spelen. Ja. Want op het moment dat mensen het zelf kunnen, of dat het prima kan zonder ons, graag. Ja. Hou ons op de hoogte. En zorg ervoor dat jullie het verder kunnen, want dan hebben we onze rol goed kunnen spelen. Precies, maar jullie taak is dus om die partijen bij elkaar te brengen en te laten zien, jullie bestaan al, ga samen dingen doen, want je versterkt elkaar. Nou, wat we steeds meer zien, dat partijen ons benaderen van, kunnen jullie voor ons eens kijken of iets mogelijk is? En dat gaat inderdaad van dat sportieve karakter, maar bijvoorbeeld ook het verhaal van, wij zijn de regio van agri en food. We zijn hier in deze regio fantastisch met nieuwe dingen bezig. We hebben een Brightland Campus waar eigenlijk heel bijzondere dingen gaan gebeuren. Nou, dat is ook de vraag van, wat gaan we daar in de komende periode mee doen? Ja. Om bijvoorbeeld ook onze inwoners daar eens veel meer kennis van te laten nemen. Ja. Hey, mooi dat jullie nou een Venray zijn, want het blijft eigenlijk dan toch een gek ding dat er toch die grenzen zijn, die gemeentegrenzen. Hoe gaan jullie dat nou richting Venray in eerste instantie, hoe gaan jullie die grenzen wegnemen? Nou, misschien even als voorbeeld. We hebben al een aantal ambassadeurs. Langs mij zit een ambassadeur die iedere dag die grens probeert over te steken. Nou, volgens mij lukt hem dat ook nog gewoon. Ik steek me ook fysiek elke dag over. Dus, het is niet zo dat je de kasterij wordt aangehouden, hè? Nee. Nee, maar de gedachte is, wat ik net ook al zei, steeds meer partijen weten ons te vinden. Ja. Laten we het voorbeeld nemen van de juniorkamer Venray. Ja. Die organiseren in het voorjaar van 2019 weer hun bedrijvenronde. En die hebben gezegd, gezondste regio willen jullie eens met ons mee gaan denken in die bedrijvenronde. Dat is eigenlijk
een soort open huis van een aantal bedrijven, willen wij het thema gezondheid meegeven. Wat doen die bedrijven nu aan de gezondheid? Heeft dat te maken met gezonde mensen die in het werk kunnen werken? Of hebben die mooie opleiding voor jonge mensen in onze regio? Hè? Dat thema, dat heeft zoveel verschillende raakvlakken, dat daarmee partijen ook zeggen, kom ons eens een beetje helpen, wij denken mee. En zo maken we ook weer nieuwe verbindingen. Want Junior Kamer Venray zegt bijvoorbeeld, als je ook nog een paar leuke bedrijven in Horst weet die daar mee aan de gang kunnen, die kunnen gerust meedoen. Ja. En zo bouwen we het als het ware op. Aan de andere kant is een van onze belangrijke founders is ook Rabobank. Nou, Rabobank is een bank voor Rabobank Horst Venray. Dus dat moet goed komen. Dus. Er liggen zoveel dwarsverbanden. Is dat ook zo, Bart? Jawel, zeker. Ik denk dat er ook een groot stuk bewustwording is. En dat proberen wij samen met de gezondste regio ook iedere keer uit te dragen. Op het moment dat je daar meer mee bezig bent, meer over gaat nadenken, dan ga je eigenlijk ook op een gegeven moment toepassen. En wij proberen zelf, zeg maar, in onze eigen onderneming proberen we van alles uit. We hebben laatst een vitaliteitsproject gehad. Ja, even voor de mensen die jouw onderneming niet kennen. Wat doe je dan? Ik ben mede-eigenaar van Martin Kuipers in Venray. Ja. Een clubje van 17 personen. En we hebben bijvoorbeeld, wat ik eigenlijk wilde vertellen, recentelijk hebben we een vitaliteitscheck gehad. Dus praat je over nulmeting. Vervolgens eigenlijk zijn zowel eigenlijk het fysieke, het mentale en stappen erin meegenomen. En wij zijn met z'n allen eigenlijk in een maand tijd 6 jaar jonger geworden ten opzichte van de eerste meting en de laatste. Dat zijn dan leuke dingen. Maar wat heb je dan gedaan in die maand? Nou, in die maand hebben wij met de hele groep op vrijwillige basis natuurlijk, want je gaat dat soort dingen niet aan je medewerkers verplichten. Ja. Maar we hebben een cursus, workshop beter slapen gehad. We hebben gezonde voeding hebben we het over gehad. We hebben van alles en nog wat erin gedaan, stressreductie. We krijgen zoveel prikkels per dag mee dat eigenlijk ook, hoe verwerk je dat allemaal? Het wordt alleen maar meer. Dus eigenlijk dat soort dingen allemaal. En dan ben ik ook wel bezig om te kijken hoe kun je dat ook toepassen en hoe kun je het ook zichtbaar maken voor andere bedrijven. Ja, even, heb je een kleine praktische tip gewoon voor de kijkers? Van, ga dat doen, dat werkt meteen. Nou, we zitten nu wat later aan tafel. Hè. We zijn wat mensen die hier net ook gegeten hebben. Dus je moet een routine inbouwen als je dus iets makkelijker in slaap wilt komen. En dat kan een kleine wandeling zijn, dat kan ook een glaasje melk zijn bijvoorbeeld. Dat zijn al van die hele kleine dingen. Dat hadden ze bij ons. Sommige mensen die zeiden van ik lig wat langer wakker. En vooral die iPad niet gebruiken, want er zit blauw licht in. Ja. Dus dat zijn eigenlijk maar een routine inbouwen. En dan is eigenlijk niet eens belangrijk wat die routine is. Precies. En want ik noem het even toch een Horster-initiatief. Dat gaat dus nu hopelijk Venray veroveren. Wat gaat het de Venrayenaar opleveren? Waarom moeten we daar gewoon met z'n allen lekker aan mee gaan doen? Nou, het is wel even belangrijk denk ik om uit te leggen waarom Horst. Ja. Want vanaf dag 1 was het plan de regio. Maar wij zaten nog in de periode na de Floriade. En dat was eigenlijk de periode dat de regio niet helemaal eensgezind was. Ja. Omdat we nog een Floriade debakeltje af te wikkelen hadden met z'n allen. Ja. Dat heeft veel te lang geduurd. Dat hadden we veel sneller moeten doen. Het was wel ons idee, de regio moet in zijn volledigheid gaan aansluiten. Maar als we daarop gaan wachten tot die hele regio zover is, dan is het al 2025. Ja. Dus wij starten en we houden dat overzichtelijk en behapbaar. Dus we doen dat in Horst en de Maas. 16 keer, dat gaat hartstikke goed. En van daaruit gaan wij die regio bewust maken. Nou, voor ons is de automatische stap dan gelijk Venray. En wat gaat ons dan brengen? Nou, alle initiatieven in Venray op zich al natuurlijk het podium geven, maar zeker ook dan weer de eerste verbindingen. Zoals Jan dat net al aangaf. De gezondheidscafés, die jij ook kent, die we organiseren in Horst en de Maas, kunnen 1 op 1 doorgetrokken worden naar Venray. De belangrijke thema's, maar ook alle thema's. Want daar moet de gezondste regio ook voor staan. Dat met name de dilemma's, nou een van de hot topics op dit moment is arbeidsmigranten. Dat die in de gezondste regio op een gezonde manier met elkaar besproken worden. Je kan niet met, je kan niet zonder. We zullen daar een oplossing voor moeten verzinnen. Ja. En de gezondste regio zorgt uiteindelijk met elkaar voor die oplossing. Ja. En wat die oplossing is, dat zullen we dan gaan meemaken. Daar komen we met elkaar uit. Mooi. Welke ambitie ligt er op korte termijn qua inhoud? Wat willen jullie bijvoorbeeld binnen nu en een jaar nog meer bereikt hebben? Zijn er al concrete dingen te noemen? Ja, er zijn best een aantal concrete dingen. Kijk,
op het moment dat je zegt van goh, je gaat aan de slag, dan moet je ook op enige manier ook een beperking aangeven. Je kunt niet alles. Nee. Dus we hebben gezegd, we gaan een 5-tal thema's oppakken. Scholen en gezondheid, gezonde bedrijven en organisaties, persoonlijke gezondheid, gezonde voeding en goed leven in de regio. Ja. Dus daar hebben we in die vorm hebben we ook bij ieder thema komen steeds meer mensen die zeggen ik wil erbij aansluiten. Dat worden onze gezondheidsambassadeurs. Ja. En concreet gaan we bij die thema's eigenlijk een aantal projecten inrichten die ervoor moeten zorgen dat we straks kunnen zeggen, doordat we aan de slag zijn geweest, hebben we ook resultaten bereikt. Laat ik er eentje noemen. Ja. Dat is het verhaal van diabetes 2 keer om. Hè. Diabetes 2, de ouderdomssuiker, staat nu volop in de belangstelling. We zijn nu bezig bij een huisartspraktijk in Venlo, eentje in Merelo, eentje in de gemeente Pelemaas en hopelijk straks ook in Venray. Ja, na deze uitzending gaat nou, het wie weet. ja. Maar dat betekent eigenlijk dat je zegt van, goh, doordat je met z'n allen dit gaat oppakken en samen met Voeding Leeft er aan de slag gaat, kunnen wij projecten inrichten waar we over een jaar kunnen zeggen, 200 mensen hebben wij geholpen om niet meer van die medicijnen gebruik te hoeven te maken, maar door een gezonde leefstijl eigenlijk zich verbeterd te hebben. En dat zijn ook de concrete resultaten die we straks ook willen uitdragen. We doen ertoe, we zetten dingen in beweging. En uiteindelijk, en dat heb ik straks ook proberen te zeggen, is het ook een eigen verantwoordelijkheid voor mensen om na te denken over hun gezondheid. Ja. Nou, dat betekent ook dat je mensen moet proberen te ontmoeten. We beginnen in het gemeentehuis in Horst nu ons eerste ontmoetingspunt. En mijn uitdaging zou zijn om straks in de regio een aantal van die ontmoetingspunten te hebben, waarin mensen geïnformeerd kunnen worden over gezondheid, uitgedaagd kunnen worden om daar zelf over na te denken en eigenlijk ook uitgedaagd worden om daar zelf volgende stappen in te zetten. Ja. We schieten niet op door aan mensen te trekken, maar als mensen in beweging komen, dan komen we echt vooruit. En nog één ding, als je het hebt over ambitie, hè? Ja. Als wij hier vanuit Asteria Zaal 7 richting Brabant rijden, dan komen wij in Vierlingsbeek en daar staat een heel groot bord, u bent hier in het land van Kuik. Ja. Rij je door, dan kom je in het verhaal, ik kom in het Rijk van Nijmegen. Mijn droom zou zijn, als je andersom komt, dat je op een gegeven moment voorbij komt, ik ben hier in de gezondste regio. En als je mensen vraagt, wat is dat dan, die gezondste regio? Dat ze zeggen, wij doen hier echt iets aan gezondheid en we maken het verschil. Dat is nog eens even een ambitie. Ja. Dankjewel, Jan. Ik had de vraag, die is me helemaal ontschoten. Dat is een mooi verhaal. De gezondste regio. Ik zit toch een beetje dat Horst en Venray verhaal. Mogen we elkaar toch wel een beetje blijven prikkelen en kietelen? Juist. En zelfs Venlo ook dus? Ja. Nee, natuurlijk. Je moet elke regio, dorp, kern moet zijn eigen identiteit hebben en behouden. Als er vanuit het vroegere tijden natuurlijke rivaliteit is toch leuk? Ja, dat is ook zeker leuk. De voetbalwedstrijd Withorst-Venray, dat moet toch een derby blijven waar mensen voor komen? Ja, ik heb begrepen het laatst in Horst dat ze daar heel erg naar uitkijken. Daarom noem ik het even. Maar nee, natuurlijk, dat moet zo blijven. Maar ik denk vanuit een groter geheel, als je naar deze regio kijkt vanuit de Randstad, dan heb je niet zozeer over Horst of over Venray, dan is Noord-Limburg misschien nog klein. Ja. En zeker als je dat internationaal beziet. Maar ja goed, waarom zouden wij niet dat predicaat gezondste regio kunnen krijgen als men even verderop het predicaat de slimste regio ter wereld heeft, dan denk ik toch dat ons dat moet lukken. Nou, dat klinkt hartstikke mooi. De vraag is me weer terug in het hoofd geschoten. Je zei het, we willen mensen ook uitdagen. Hè? Het is niet zo dat wij gaan vertellen wat ze moeten doen. Nee, mensen kom in beweging. Maar moeten mensen die nu thuis zitten en wellicht dit programma kijken en die denken, ja, maar ik heb een supergoed idee. Waar kunnen ze dat met dat idee terecht? Met dat supergoede idee kunnen ze in ieder geval nu bij ons terecht. Hè. Gewoon mailen of contact met ons opnemen via de website www.gezondsteregio2025.nl of naar het info. Ja. Wat wij doen is eigenlijk contact opnemen en we gaan langzamerhand ook via de gezondheidscafés, via de evenementen en de thema's en projecten die we organiseren, mensen ook echt uitnodigen. En laat ik zo zeggen, die gezonde rivaliteit die moet er blijven. Maar een van onze doelen is voor het komend jaar ook om 1 of 2 gezondheidscafés in de regio Venray te organiseren. En nogmaals, we gaan mensen interesseren om mee te denken, mee te doen. En dat wordt heel erg leuk, want ik denk dat gezondheid een thema is wat ons allemaal op de een of andere manier wel bezighoudt. Ik heb ook het idee dat niemand er tegen kan zijn. Tegen gezondheid. Zo is het toch? Het zou heel vreemd zijn. Ja. Dat zou heel vreemd zijn, maar het is wel...
wat voor ons lastig is, of in ieder geval veel energie kost, is om uit te leggen dat gezondheid verder gaat dan fysiek of mentaal. Maar ook gezonde bedrijven, winst maken mag ook, is ook gezond. Zorgt voor goede banen, zorgt voor werkgelegenheid. Dus in dat perspectief gaat gezondheid dus wel veel breder dan alleen ik heb een beperking of ik ben ziek of ik wil beter worden. Ja. Het geldt dus voor alle geledingen. En in die zin kan je dus inderdaad nooit tegen de gezondste regio aan zich zijn. Je kan het ambitieus vinden, je kan sceptisch zijn van, nou, redden ze dat wel? Ja, goed, alle schouders eronder en dan ben je toch al een heel eind. Ja. Wat is tot nu toe, even voor de mensen, om toch met een concreet beeld zeg maar, af te sluiten, wat jou betreft, Jan, maar ook jij mag aansluiten, Bart en Tom ook, gewoon een mooi voorbeeld van, ja, daar ben ik zo trots op dat we dat al bereikt hebben? Ik ben het meeste trots op het gegeven dat we via de gezondheidscafés die we in de afgelopen periode gedaan hebben, al een heleboel mensen eigenlijk geïnteresseerd hebben om zelf na te gaan denken over gezondheid. En als je... Maar waar zie je dat dan in, dat die mensen dat ook gaan doen dan? Omdat ze vervolgens ook voortdurend met ons in contact blijven. Hè? Ja. Dat we in die bijeenkomsten ook bijvoorbeeld het gedachtegoed van positieve gezondheid goed onder de aandacht kunnen brengen. Ik ben daar eigenlijk ook trots op dat de provincie Limburg heeft gezegd, dit is een goed voorbeeld hoe je eigenlijk met gezondheid vanuit onderop kunt doen. En dat stimuleert mij om te zeggen, voor iedereen is daar een kans. Ja. En dat moet ook onze opdracht zijn om dat zo breed mogelijk in te zetten. Dat betekent dat met het spinnenweb wat bij positieve gezondheid erg belangrijk is, dat we een mooi instrument, maar ook een gespreksinstrument in de hand hebben om echt de dialoog met mensen erover te voeren. En daar ben ik trots op, want we bereiken de mensen. Super. En wat jou betreft, Tom? Nou ja, een heel concreet mooi initiatief wat ontstaan is bijvoorbeeld de gezonde sportkantine. Dus van lokale leveranciers gezonde producten die in diverse sportkantines in eigenlijk de hele gemeente Horst en Maas zijn gekomen. Ja, want dat is volgens mij bij één mevrouw in Zevenum is dat ontstaan, of waar was dat? In Horst. In Horst. Maar inmiddels doen hoeveel kantines mee? We hebben inmiddels 9 kantines die het predicaat zilver al hebben. En we hebben, dat moet ik trouwens nog even zeggen, we hebben 1 kantine die is vanuit Horst begonnen, maar die ligt in Wansum. Dus we maken meters, laat ik het maar zo zeggen. Kijk, en daar is het dus ook niet zozeer dat het tomaatje of de paprika in plaats van de frikandel daar is, naast. En iedereen moet uiteindelijk zelf maar kiezen. Kijk, we willen niet belerend zijn, dat het een regio zijn waar je niet meer mag roken, geen frikandellen mag eten. Nee, maar je hebt in ieder geval wel de keuze tussen de tomaat en de frikandel. Nou, en dat is al een heel eind en dat is dan met die bewustwording. Want uiteindelijk beslis je zelf. Niet wij, niet anderen, zelf beslis je hoe je dat doet. Maar ze hebben predicaat zilver. Voor predicaat goud moet er nog een klein stapje bovenop. Nou, laat ik dan zo zeggen, dat is ook de uitnodiging die wethouder Carla Brugman in Wansum heeft uitgesproken, samen met Venray Beweegt, om daar ook het predicaat goud voor te doen. En dat is ook weer een voorbeeld voor andere sportverenigingen in Venray om daar mee aan de slag te gaan. En wat we nu aan het doen zijn, is eigenlijk een event aan het plannen met de sportvereniging in Venray. Ja, super. Bart, wat jou betreft nog concreet een mooi ding wat bereikt is? Denk ik wel mooie dingen die al bereikt zijn. Eigenlijk, vorige keer in een gezondheidscafé in Horst werden de certificaten uitgedeeld nog aan ondernemers bijvoorbeeld die mee hebben gewerkt om mensen die een afstand hadden tot de arbeidsmarkt en heel moeilijk eigenlijk naar andere bedrijven toe te bemiddelen waren. Die hebben gesport door de week op het sportveld in Horst. Dus die zijn eigenlijk in beweging gekomen, letterlijk. Ja. En ze zijn ook bijvoorbeeld 2 jaar op een rij zijn ze bij ons geweest in het bedrijf, maar ook bij andere bedrijven. Om gewoon met ondernemers te praten van, God, hoe zou jij je nu het beste kunnen presenteren als je dadelijk een baan zou willen hebben? Ja. En er zijn er verschillende daardoor eigenlijk aan een nieuwe baan gekomen. En dat is eigenlijk ook gezondheid. Die mensen zijn weer netjes op plek. Nou, niet eigenlijk, volgens mij is dat gezondheid. Ja, en dat is eigenlijk echt wel concreet tot resultaat gekomen. Het is mooi om te horen en te zien hoe bevlogen jullie hierover vertellen. En ik ben er eigenlijk van overtuigd dat Venray gewoon keihard gaat aanhaken. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken voor dit gesprek. Applaus, dames en heren. Ja, dames en heren, van al dit gepraat over gezondheid hebben wij natuurlijk ook een gezonde honger gekregen. En we gaan eens kijken wat onze kok Gijs deze maand voor ons bereid heeft. Gijs, vertel. Ook deze keer hebben wij weer een nieuw maandgerecht voor u. Deze keer is dat de gebakken bospaddenstoelen. Daar hebben we wat kruiden bij, wat
gruyère kaas, wat knoflook, we hebben wat truffel en we gebruiken room als de saus. Nou, als eerst gaan we de paddenstoelen bakken. Altijd lekker veel boter gebruiken bij paddenstoelen, voor de smaak. Dan gaan we de knoflook erbij doen. Dan gaat de truffel erbij. Dan gaan we de room erop doen. Dat laten we heel even een klein beetje inkoken, zodat de saus wat dikker wordt en dat hij wat meer smaak krijgt. In de tussentijd doe ik alvast wat verse groene kruiden doorheen. Gaan we lekker in de bord doen. Vervolgens gaan we die gruyère kaas er mooi overheen doen. Alles mooi bedekken. En dan gaan we hem even gratineren. Zo, dan garneren we hem nog even leuk af met wat kres. Het bord is natuurlijk heet, dus dat kun je even met een handdoek. En ook dit gerecht is weer de hele maand te verkrijgen bij Hotel Asteria. Eet smakelijk! Ja, dames en heren, dank u wel voor het kijken naar deze uitzending. Speciale uitzending van Venray in Bedrijf, een hele gezonde. Wilt u nu zelf ook een keer aanschuiven aan tafel? Neem dan contact op met de redactie van Pelemaas TV. Dank u wel voor het kijken en tot de volgende keer. Tot ziens. En voor jullie, eet smakelijk.